Hallo, vrienden en vriendinnen van de autocross. Hier is Geert eventjes om je hem even te vertellen dat het op zo'n 20 juli, dus de tijd is voor de vrije cross van Blijen. Ja, daar moet je me echt even hinnen, want dat is werkelijk een spektakel. Ik mocht er zelf ooit een keer om uit, want dat wordt een net zo'n groot succes. Nou ja, ik overleefde de eerste ronde wel. Dat dan weer wel natuurlijk. Maar Ibe Velleman die had mij in de finale rondrijden. En dat was een spektakel van hier tot Tokio. En dat wordt het werk, vrienden en vriendinnen van de autocross. Jazeker. Het wordt een mooi feest. Mooie muziek, zang en dans, seks en drugs en rock'n'roll. En natuurlijk al die prachtige auto's die het razen over dat circuit. En weet je hem gewoon van het welkom binnen. Ik zou zeggen, net stinnen, maar erin. Even in het agenda te noteren. 20 juli. En dan is het tijd voor de vrije cross van Blijen. En we zien hem graag op het circuit. En de groetnis van Geert. Doei!